Allerliefste, een nieuw album uit. Frankrijk zal nooit meer hetzelfde zijn. Frankrijk zal nooit meer hetzelfde zijn. Zeker niet nu al die miljoenen Nederlanders ons album meenemen. Hopelijk. De Franse slag. Hey jongens, hoe is die tot stand gekomen? Door hard te werken en veel plezier te maken, denk ik. Ja, hard werken, componeren, goed je best doen met het Frans. Want het valt natuurlijk niet altijd mee als Nederlandse polderjongens. Maar het is uiteindelijk mooi gelukt, vinden we. Het is eigenlijk een beetje bekend geworden destijds door Ramse Shaffi, hè? Nou, in landelijk opzicht wel. Regionaal spelen we al zo lang in kroegen in Noord-Holland. Daar kende ons iedereen ook wel. Maar dat heeft inderdaad wel een flinke duw gegeven. Het is een prachtige ervaring voor ons geweest. En die gaat nog steeds voort, hè? Dus, Ja, en vorig jaar was het met Roland Hesse. ja, de zanger van Rowanesse, Jacques Poels, heeft met ons een mooi Frans liedje willen duetteren. En ja, dat is ook mooi. Mag ik even inbreken? Dat was dit jaar. En vorig jaar was met Paul de Leeuw. Dat was une belle histoire. Dat hebben we ook nog gedaan in het Gelderdoom. En verder, het optreden in het land? Ja, nou ja, dat doen we in principe, hebben we altijd al gedaan. Als mensen naar onze site gaan, spreekt voor zich, www.allerliefste.nl. Zie je speelschema en dan kan je zien waar we spelen. En dat is iedere week een paar keer. En Allerliefste en Frankrijk, wat is die combinatie? De taal. Want we spelen Franstalige popmuziek. Dus dan kom je automatisch al bij Frankrijk uit. Ja, maar het is eigenlijk eerst de zaak om Nederland te veroveren. Om via die weg zo Frankrijk in te rollen. Gaan we nog wat doen met de Tour de France? Nee, ja, we staan daar heel goed natuurlijk gewoon in de playlist van Radio Tour de France. We gaan ook live spelen voor de Tour. We zijn ook een keer tourartiest. Ja, dat is het voor de Tour. Dus Frankrijk, here we come. Oui.